Juist in deze onzekere tijden is het belangrijk om elkaar te blijven ontmoeten, te informeren en te inspireren over hoe we het morgen slimmer en beter kunnen doen. Welkom bij de livecast van Pakhuis de Zwijger. Goedenavond, welkom bij Ruimte, Ruimte, Ruimte. Live vanuit Pakhuis De Zwijger via Salto, sociale media en onze website dezwijger.nl. Mijn naam is Servas en vanavond spreken we over de vraag of Nederland te klein is voor al onze ambities. En wie bepaalt dan, als die ruimte op is voor al deze ambities, welk plan dan voorrang heeft? Daarover spreek ik met architecte Leonga Juliana, met auteur Floor Milikowski, met directeur gebiedsontwikkeling van BPD Desiree Uitzetter en met rijksbouwmeester Floris Alkemade. Maar hopelijk ook met jullie thuis. Via de website dezwijger.nl heb je kunnen inloggen op Zoom. En daar kan je in de chat vragen stellen aan de sprekers. Laat dan weten voor wie die vraag is. Dan krijg ik het hier binnen op mijn iPad. En dan zal ik die vragen stellen. Voor de mensen die nu kijken via Salto of via andere routes en nog niet hebben ingelogd op Zoom, dan kan het alsnog. Gewoon even naar de website gaan en dan komt het helemaal goed. We beginnen vanavond met een gesprek met Floris Alkemade. Floris, fijn dat je er bent. Welkom. Ja, fijn dat je bij ons wilde zijn. Jij bent Rijksbouwmeester. Wat doet een Rijksbouwmeester? Nou, Rijksbouwmeester heeft eigenlijk een dubbele taak. Enerzijds is hij verantwoordelijk voor de architectonische kwaliteit van het Rijksvastgoed. Ja. We zijn bijvoorbeeld bezig met het restaureren, renoveren van het Binnenhof. Een mooi project wat veel aandacht trekt. Maar ook vluchtelingenhuisvesting en ook het paleis van onze majesteiten. Maar daarnaast ben je ook voorzitter van het college van Rijksadviseurs. En dan kun je het kabinet gevraagd en ongevraagd adviseren. En dat gaat over zaken die eigenlijk het hele land aangaan als het over ruimte gaat. Zeker. En je zou eigenlijk klaar zijn eerder dit jaar, maar je gaat nog een jaar door. Wat zijn je plannen voor het komende jaar? Ja, ik ben inderdaad gevraagd om een jaar langer te blijven zitten. En ik ben me nu aan het beraden wat ik met dat jaar kan doen. Het voelt als een cadeau wat ik zelf nog kan invullen. En ik ga kijken hoe ik zo radicaal mogelijk dit laatste jaar in kan gaan. En een van je grote projecten was, waar ik zelf als kaartnerd, maar vooral ook van dit soort uitsneden nogal blij van werd, dat is Panorama Nederland. We hebben een korte video misschien dat we de kort af en toe even voorbij kunnen laten gaan. Maar wat is Panorama Nederland en waarom is dit zo belangrijk? Welk punt wil je daarmee maken? Nou, ik kwam er op een gegeven moment achter dat wij voortdurend adviseren op een heleboel aspecten die met Nederland te maken hebben. Over de voedselvoorziening, maar ook over de stedenbouwkundige planning, de natuurontwikkeling, et cetera. En we kwamen er op een gegeven moment achter dat al die adviezen samen eigenlijk een prachtig toekomstbeeld begonnen te schetsen. En we hadden dus op een gegeven moment het idee, laten we nou eens dat toekomstbeeld ook echt tekenen. Gewoon als een beeld van hoe ziet Nederland eruit ongeveer in 2050, als we al die grote vragen die we nu op ons afkrijgen in samenhang bekijken. Dus dit is echt een 360 graden zicht op Nederland van de toekomst. Waar we dan zien hoe de duurzame energie landt, hoe mobiliteit landt, hoe biodiversiteit, woningbouw, waterberging allemaal een plek moet vinden. En wat we eigenlijk laten zien is dat Nederland niet te klein is. Ja. Als je dingen in samenhang ziet. Maar wel als je zaken los van elkaar blijft organiseren, dan wordt het een één grote ramp. Tegelijkertijd hebben we ontwerpkrachten. We hebben organisatievermogen. We hebben de mogelijkheid om al die vragen eigenlijk aan te grijpen om een hele reeks prachtige verbeteringen aan te brengen. Mooiere landschappen, duurzame energie, et cetera. Dus wij proberen eigenlijk met het panorama een verlangen naar verandering op te roepen.
Mooi. Ja, voor de mensen thuis, we gaan dit natuurlijk op onze website verder nog plaatsen, dat mensen ook kunnen bekijken. Het is echt de moeite waard om dit plaatje voorbij te zien trekken. Nu is uiteraard Panorama Nederland de aanleiding, of een van de aanleidingen geweest voor vanavond. En ook de start van deze reeks over de vraag, nou ja, van wie is nou deze openbare ruimte en hoe verdeel je die? Maar is dat ook de aanleiding geweest van de omgevingsvisie? Of is dat gewoon toeval en fijn? Dat is ontstaan uit de omgevingswet. Hè? Het idee dat je een heleboel regelgevingen op een efficiëntere manier doet. Maar dat daar ook een verantwoordelijkheid bij hoort. Om na te denken, oké, maar wat voor visie heb ik nou op mijn omgeving? En dat geldt eigenlijk voor alle overheidslagen. Zowel de gemeentes, provincies als het Rijk moet daar een visie op ontwikkelen. En dat zijn toch vaak visies die wat abstracter blijven. En wat wij met het panorama proberen, is echt de verbeeldingskracht ook in te zetten. Ja. Want uiteindelijk zie je toch dat mensen het beeld nodig hebben van oké, maar hoe dan? Wat kunnen we dan doen? En hoe gaat het er dan uitzien? En wat we hiermee proberen te tonen, is eigenlijk dat er heel veel winst te behalen is. En dat we niet zo bang moeten zijn voor die veranderingen, want ze gaan ons heel veel goeds brengen. En dat zoeken naar, oké, maar hoe doe je dat dan? Dat proberen we voortdurend ook te vertalen naar hele concrete projecten. Dus we werken ook met een prijsvraag panorama lokaal in met 7 steden samen. Ja. Oké, maar hoe gaan we dan vandaag, hier en nu, werken om dat gedachtegoed van zo'n panorama Nederland ook waarheid te maken? En dan zie je dat pas mogelijk wordt als je echt in coalities werkt. En dat is eigenlijk wat we met Panorama Lokaal ook doen. Dat gemeentes met corporaties, met bewonersgroepen, met natuurorganisaties, waterschappen, echt samenwerken. En dan begint het met het samen formuleren van de juiste vragen. En dan heb je eigenlijk al het halve pleit gewonnen. Op het moment dat verschillende partijen samen een vraag kunnen formuleren, dan weet je waar je het over moet hebben. En het is dan prachtig om te zien wat ontwerpkracht ook kan. Hè? We hebben in Nederland ongelooflijk goede ontwerpers. En als we die koppelen aan de juiste vragen, dan wordt er ineens heel veel mogelijk. En dat proces om te tonen dat het anders kan, te bewijzen dat het anders kan en dat je daar veel voordeel aan hebt, dat is waar we mee bezig zijn. En dat is natuurlijk nooit een makkelijk verhaal. Hè? Iedere verandering, kijk naar onze protesterende boeren. Hè? Iedere verandering raakt om de belangen van mensen. En daar moet je een weg in vinden. En, voor ons is dat telkens het koppelen van zaken aan elkaar. We hebben het vandaag denk ik ook over de miljoen woningen die we erbij gaan bouwen. Zeker, ja. En dat wordt vaak geformuleerd als de woonopgave. Terwijl mijn boodschap is, de woonopgave is niet de miljoen woningen. De woonopgave is 7,8 miljoen bestaande woningen plus 1 miljoen woningen die we eraan toe gaan voegen. En hoe gaan die twee op elkaar ingrijpen? En waarom is het zo dat we stelselmatig iedere vorm van vernieuwing buiten de stad bedenken? Terwijl de bestaande stad ook zoveel aandacht nodig heeft en ook zoveel mogelijkheden heeft. Dus het is inderdaad het combineren van al die designkracht die we hebben als samenleving. En dat combineren met nieuwe ideeën. En kan je dan ook zeggen dat we als Nederland een unieke positie hebben, dat we daar ook goed in zijn? Of is dat eigenlijk iets wat elders ook gewoon gebeurt, waar we dan heel veel van kunnen leren? Nou, ik denk dat er, zeker als het over ruimtelijke ordening gaat, we een traditie hebben waarin we heel veel bewijskracht aan kunnen ontlenen. En dat heeft natuurlijk ook te maken met onze waterschappen, de eeuwige strijd met en tegen het water. 1300 gesticht, neem ik uit mijn geheugen, zoiets is het ongeveer. Maar tegelijkertijd zie je ook dat we heel veel van die kwaliteiten verloren hebben, doordat we eigenlijk geen ministeries meer hebben die zich daarvoor verantwoordelijk voelen. Ministeries die zo sectoraal werken, dat je eigenlijk het algemene belang steeds moeilijker daarin begint te herkennen. En dat veroorzaakt een soort stuurloosheid, waardoor iedereen wilde bewegingen aan het maken is, waardoor heel veel kwaliteiten verloren gaan. Als je kijkt naar die enorme logistieke loodsen die door het hele land gebouwd worden, omdat één wethouder daarover kan beslissen, worden de prachtigste landschappen vernietigd. En dat zijn zaken waarvan je denkt, meer afstemming is er nodig. Want je kunt belangen bij elkaar brengen op het moment dat je ze in het juiste verband weet te brengen. En dat vraagt planning, dat vraagt ontwerpkracht. Eerder dit jaar heb je een boek uitgegeven. En dat is tenminste uitgekomen, De Toekomst van Nederland.
En daarover zei je in het FD dat we in revolutionaire tijden leven. Wat bedoelde je daarmee? Waarom leven we in revolutionaire tijden? Nou, ik als Rijksbouwmeester in de pre-coronatijd gaf ik denk ik wel 2-3 lezingen per week. Echt heel erg veel. Ik doe dat heel graag. Ja. Het stellen van verhalen. En wat mij eigenlijk verraste, er kwam echt door het hele land, alle bevolkingslagen, scholen, et cetera, is dat iedereen, maar ook letterlijk iedereen, bezig is om te bedenken van het gaat verkeerd en ik moet verantwoordelijkheid nemen. Ik moet kijken wat ik vanuit mijn positie anders kan doen. En dat is eigenlijk revolutionair. Als een heel volk aan het denken is van het moet anders, dan komt er wat op gang. En dat zie je, dat iedereen al aan het zoeken is, maar dat het bedrijfsleven nu ook mee begint te schakelen. En dat biedt dus dan kansen? Dat biedt nieuwe routes, nieuwe kansen, nieuwe mogelijkheden? Kijk, en dat is revolutionair. Iedereen is aan het zoeken. Het feit dat we het niet meteen alle antwoorden paraat hebben, is niet zo erg. Het feit dat we bezig zijn ons gedrag te veranderen, onze keuzes te veranderen, dat is ontzettend hoopvol. Nog een laatste vraag voor nu, want het boek misschien kunnen we wel even laten zien, fullscreen. Je hebt als ondertitel de kunst van richting te veranderen. En net zei je het al even. Waarom moeten we van richting veranderen? Waarom is dat zo? En waarom is dat ook verwoven in, wat jou betreft, in wat we als Nederlands voor traditie hebben? Nou, het is nodig omdat we zien dat eigenlijk alle systemen vastlopen. Of het nou om voedselproductie gaat, of om energieproductie. De manier hoe we met de natuur omgaan, de afnemende biodiversiteit, et cetera, et cetera. Goed beschouwd, de manier waarop wij nu leven, laten we een spoor van verwoesting achter. En dat moet stoppen. In het kleine Nederland consumeren we per dag 8,3 hectare open ruimte. Daar moeten we andere wegen voor vinden. We moeten, en ik zie dadelijk al de vraag aankomen, maar er is toch een woningnood? Natuurlijk is er die. Natuurlijk kunnen we niet alles binnenstedelijk oplossen. Maar we moeten veel zorgvuldiger met onze ruimtes, met al onze kwaliteiten omgaan. En dan is het veranderen van richting een essentiële voorwaarde om te zorgen dat we de boel op orde krijgen. En wat we dan in Nederland voor elkaar krijgen, dat kan een voorbeeld voor de hele wereld zijn. Want alle vragen de komende decennia gaan over waterhuishouding en de verduurzaming van de voedselproductie. En dat zijn precies de domeinen waarin we excelleren sinds oudsher. Hartstikke bedankt. Floris Alkemade, we komen zo meteen nog bij je terug. Maar voor nu ga ik naar de volgende spreker. Maar niet voordat ik je nu heb herinnerd dat we via Zoom mensen thuis mee kunnen praten. Heb je vragen aan een van de sprekers, stel dat in de Zoom. En laat dan weten voor wie die vraag is, zodat hij die kan stellen. Desiree Uitzetter, welkom. Fijn dat je er bent. Jij bent directeur gebiedsontwikkeling bij BPD. En je bent voorzitter van NEPRON. Klopt. Ja. Laten we beginnen met BPD. Jullie zijn een gebiedsontwikkelaar. Jullie bouwen eigenlijk steden, wijken, omgevingen. Ja. Is dat dan de goede samenvatting? Hoe zou jullie jezelf een BPD omschrijven? Nou, we zijn een gebiedsontwikkelaar. Dat zijn we al sinds 1946. Dus wij bouwen woongebieden of leefgebieden. Oorspronkelijk voor Jan Modaal, voor de man met de kleine beurs. Die de ook Phoenixwijk? Nee, eigenlijk 1946 had ik nog helemaal niet over Phoenix. Ja. Dat gaat heel ver terug. Dus dat is begonnen vanuit een gemeentesecretaris in Drenthe, die in zijn dorp betaalbare woningen wilde realiseren. Die heeft daar een initiatief genomen om een bouwkas op te starten. Dat is begonnen als Bouwfonds Drentse gemeente en later Bouwfonds Nederlandse gemeente geworden. We komen voort uit de gemeentelijke overheid. We waren een soort van woongebieden ontwikkelaar. Maar het begonnen met gewoon een loods waar die omgebouwd werd zodat mensen daar konden wonen? Nee, gewoon een woning bouwen voor Jan Modaal. Voor een hele schappelijke prijs wat mensen gewoon destijds konden kopen. Dus we hebben echt bijgedragen aan betaalbare woningbouw en ook de koopsector in Nederland te promoten. We zijn tot 2000 zijn we in handen van gemeentelijke overheden geweest. Toen zijn we geprivatiseerd. Nu zijn we onderdeel van de Rabobank. Dus Rabobank is ons moederbedrijf. En wij ontwikkelen eigenlijk sinds 1946 integrale woonwijken. Dus wijken waar het goed leven is, goed wonen is, maar waar ook wat te doen is. Dus waar ook een aantrekkelijk openbaar gebied is, waar de wateropgave een goede plek heeft, waar verduurzaming. Dus de thema's die nu van belang zijn. Nou ja, die doen we eigenlijk al sinds ook in de Phoenix-tijd. Heel veel aandacht voor waterhuishouding in woongebieden. Ja. Voor een goede mix van woningen. Dus we zijn een van de grootste gebiedsontwikkelaars van Nederland. Bedankt. Ja, mooi. Ja. En je bent ook voorzitter van NEPRON. Ja. Wat is NEPRON?
NEPROM staat voor de Nederlandse Vereniging van Professionele Projectontwikkelingsmaatschappijen. Dat is een mondvol, 70 mij. Leden, dus Projectontwikkelend Nederland is lid van de NEPROM. We zijn een vereniging voor onze leden, ook om, nou ja, om gewoon met elkaar het over het vak te hebben. We professionaliseren, dus we hebben opleidingen, geven we aan werknemers van onze leden, maar ook aan, aan gemeenteambtenaren, mensen van corporaties. En daarnaast hebben we een soort van lobbyactie, activiteit richting de Rijksoverheid, om te zorgen dat de belangen van, nou, van project- of gebiedsontwikkelend Nederland ook goed in de wetgeving hun plek vinden. Dus. En als jullie zijn dan natuurlijk ook betrokken, en jij bent ook betrokken bij de omgevingswet en de omgevingsvisie specifiek. Wat is dan de rol, want je hebt het een beetje al gezegd, maar wat is dan de rol van gebiedsontwikkelaars bij zo'n vorming van zo'n omgevingsvisie? Ja, als je het hebt over de nationale omgevingsvisie, dan proberen we daar gewoon in het debat over mee te praten. Maar hebben we ook eigen studies verricht in het recente verleden vanuit NEPROM met een aantal partners. Om te kijken hoe kunnen we in de omgevingsvisie ook de goede impuls aanbrengen. Hoe kunnen we zorgen dat we onze vakkennis en onze kennis van de markt en van de toekomstige ontwikkeling van de bevolking in Nederland, hoe willen zij wonen, hoe willen ze leven, dat die daar een goede plek in vindt. Dat doen we. Daarnaast zeggen we ook en zien we ook dat de NOVI een prachtig document is. Met dat is heel de afkorting voor de Nationale Omgevingsvisie. Met een aantal grote opgaven die we in ons land te slechte hebben. Ja. Maar we vinden hem wel wat beperkt in de uitvoeringskant. Dus wij zien wel, en dat is dan vanuit NEPROM, met een aantal andere organisaties, waaronder bijvoorbeeld Staatsbosbeheer, de Nederlandse Spoorwegen, maar ook de middelgrote steden, de G40, hebben we onszelf als NOVI-alliantie opgeofferd. We zien die uitvoeringskracht van de NOVI, daar zien we nog wel wat haken en ogen aan. En wat ons betreft moet dat op het regionale schaalniveau, moeten de goede afwegingen worden gemaakt. Dus in de stad met zijn omgeving, daar moet het debat en de keuzes ook gemaakt worden. Maar sinds, we hebben het er net ook over gehad, natuurlijk de Nederlandse traditie in het in nationale omgevingsvisies eigenlijk. Ja. Beginnend ook al met, de nota des westens des lands. Ja. Nota des westens des lands, ja. In de jaren 50 en uiteindelijk geëindigd met de nooit gekomen vijfde nota ruimtelijke ordening onder Pronk. Ja. En daarna decentralisatie. Maar met de nationale omgevingsvisie gaan we eigenlijk weer terug naar het oudere model. Krijg je in ieder geval meer centrale sturing. Ga ik dan te snel als ik nu zeg dat eigenlijk pleit jij meer voor zeggenschap in de regio? Nou, is dat dan jammer? Nou, eigenlijk zegt de NOVI meer regie op rijksniveau, maar geen sturing. Dus daar zijn we nog best wel. En wat is dan het verschil tussen regie en sturing? Ja, dat is een goede vraag. Floris, misschien kan jij je daar eens over uitspreken. Want het is natuurlijk wel een soort van zoektocht. Eigenlijk willen we niet terug naar centraliseren. Maar het is meer de vraag, waar landen die opgaven? Als je het hebt over wateropgaven, verduurzamen, andere energiesystemen, de landbouw reorganiseren. Dat is iets wat op de regionale schaal het beste aangestuurd kan worden. Ook op die regionale schaal vinden de investeringen plaats. Dus wij zeggen, bundel die twee nou op een vroeg moment. Ja. En ga kijken hoe je daar met elkaar langjarig ook dus de uitvoering op een goed niveau brengt. Want we presteren eigenlijk ondermaats als je kijkt naar, als ik even over mijn eigen vakgebied heb, als je kijkt naar bouwvergunningen die worden afgegeven, woningen die we jaarlijks opleveren, dat is gewoon te weinig voor wat we nodig hebben in Nederland. En woningen die staan niet op zich, het is niet puur een kwantitatieve vraag. Woningen gaan ook gepaard met een heel gebied eromheen. Er zit ook een kwalitatieve aspect, de type woningen, voor welke mensen bouw je die woningen. Ja. Met voor welk prijskaartje ook, maar op welke plek staan ze. We presteren onder. Dus we moeten echt flink aan de bak om met elkaar dat niveau omhoog te brengen. He? Helder. Maar om dan nog even terug te gaan, want het presteren onder, dat vind ik volgens mij voor het einde van het programma is ook zeker. We willen goed over doorpraten wat dat dan betekent. Maar die nationale omgevingsvisie moet wat jou betreft dan een soort van schets zijn die we met z'n allen maken. Lokale overheden, maar ook hogere overheden in het Rijk. En dat moet dan steeds verder uitgewerkt worden, eerst door de provincie en dan door de gemeentes. Is dat? Nee, eigenlijk zegt het Rijk van dit zijn de opgaven die we met elkaar te doen hebben. Ik bedoel, wat jij vindt wat het zou moeten worden? Oh, het moet, die omgevingsvisie zoals die is, door ermee. Maar zorg dat de uitvoeringskant van die omgevingsvisie, dat je daar gewoon echt kiest. Nu zitten er heel veel instrumenten in de omgevingsvisie. NOVI-gebieden, woondeals, regio-deals, ik weet het niet. En nog een aantal. Wij hebben gezegd als NOVI-alliantie zou je naar een regionale investeringsagenda moeten.
waarbij je het hebt van op de regionale schaal maken we de afwegingen, matchen we de opgaven met de investeringen en zoeken we niet alleen publieke partijen die daarvoor opstaan, maar kijken we ook naar private partijen, semi-publieke organisaties. En ga je met elkaar zorgen dat je die opgave ook voor elkaar krijgt. In plaats van blijven nadenken over nieuwe plannen, nieuwe visies, nog weer doorstuderen. We zijn echt achter aan het lopen als je het hebt over uitvoering. Dus wij vinden dat heel belangrijk. Dus ik zeg niet die Novi moet anders, maar ik zeg het instrumentarium moet helderder, moet simpeler, moet eenduidiger. Duidelijker. En je hebt het ook over inderdaad, we lopen achter. En dat maar dat vind ik altijd zo ingewikkeld als ik erover nadenk wat voor soort werk jij dan doet. Want hoe bepaal je wie dat in 2050, noem maar iets, daar gaat wonen? Ik kan niet bedenken wat ik volgende week doe, bij wijze van spreken. Ja, wel een beetje, maar... Nou, we hebben er in Nederland behoorlijk goede planbureaus. En ook CBS en NIDI heeft ook deze zomer nieuwe prognoses afgegeven. Dus we hebben in Nederland heel veel kennis over hoe gaat onze bevolking veranderen de komende jaren. Dus daar is best veel informatie over. En ook als we naar BPD kijken, doen wij heel veel onderzoek naar hoe willen mensen wonen, hoe willen de verschillende type mensen wonen, hoe willen ouderen wonen, hoe willen jongeren wonen, hoe willen alleenstaanden wonen, hoe willen mensen met een niet-Nederlandse achtergrond wonen. Dus daar is heel veel onderzoek over en dat doen we gewoon continu. Dus we weten best wel een hoop, maar natuurlijk nooit alles. Nee. En het is ook per stad of per dorp een andere inkleuring. Dus dat is maatwerk, maar wel de kennis over demografie, die is in Nederland best wel goed ontwikkeld. Alleen doen we er te weinig mee. Heel erg benieuwd. Het was me ook weer voldoende aanleiding voor vervolggesprekken. Deze keer hartelijk bedankt voor nu. We komen zeker zo bij je terug en meng je ook in het gesprek. Want we hebben nog meer mensen aan tafel. Ik heb er net al aangekondigd, Floor Milikowski. Floor, welkom. Jij bent sociaal geograaf, maar ook journalist en auteur van meerdere boeken. Waaronder jouw laatste boek, Een klein land met verre uithoeken. Wat bedoel je ermee, met een klein land met verre uithoeken? Ja, nou, ik heb het boek gaat eigenlijk over de toenemende verschillen tussen kansarme en kansrijke regio's, steden, dorpen en regio's in Nederland. Ja. En wat ik heb heel veel het land doorgereisd voor artikelen voor de Groene Amsterdammer. En dat is uiteindelijk is dat ook een boek geworden, Een klein land met verre uithoeken inderdaad. We hebben voor die titel gekozen omdat ik het zo opmerkelijk vond dat we inderdaad... We hebben het er vaak over. Hè? Internationaal gezien zijn de afstanden in Nederland zo ontzettend klein. En je denkt, ik bedoel, hoe lang kan je rijden van Noordoost-Groningen naar Zeeland? Ik weet niet wat het is. Zeg 4 uur. Misschien 3,5. Als je naar Canada kijkt, bij wijze van spreken, is het natuurlijk een kippeneentje. En aan de andere kant zie je dat in ons hele systeem... Dat toch plekken als Noordoost-Groningen of Zuid-Limburg of Zeeland... zeker het puntje, of de kop van Noord-Holland... dat echt buiten het blikveld vaak valt, hè, van de beleidsmakers in Den Haag... Wat ik heel schrijnend en vreemd eigenlijk vond. Het beleid is al heel lang, de ruimtelijke ordening is een economisch beleid, is al heel lang gericht op het versterken van de kansrijke regio's in Nederland. En dat is dan met name rondom Schiphol, Amsterdam, Utrecht, Schiphol en de zuidvleugel van de Randstad rondom de haven van Rotterdam. En de Brainport-regio Eindhoven heeft zichzelf er eigenlijk ingevochten, heel nadrukkelijk. En daar is het beleid heel erg op gericht. Daar gaat heel veel aandacht, daar gaat heel veel geld naartoe. Maar je ziet dat andere delen van het land... is veel minder aandacht voor. En dat leidt tot allerlei verval en teleurgang... en frustratie, boosheid, teleurstelling. En daar gaat dat boek eigenlijk over. Dat ten eerste hoe dat ontstaan is en ten tweede of dat wenselijk is... en ten derde wat je daar dan eigenlijk aan zou kunnen doen. Maar is het dan niet zo dat bepaalde steden zijn gewoon succesvoller dan andere steden? Ja. En je wil ook niet... van Delfzijl een tweede Amsterdam maken? Nee, nou dat wilden we in de jaren 60 wel. Ja. Zo ongeveer. In de decennia na de Tweede Wereldoorlog is het beleid heel erg gericht geweest op het ondersteunen van de meest kansarme delen van het land. Dus je had enorme welvaartsstijging in de hele westerse wereld. Enorme banengroei, economische groei. En je zag dat de specifieke delen van het land extreem groeiden en dat andere delen achterbleven. En toen is heel bewust ervoor gekozen als we nou dat zuidoosten van Drenthe en het noorden van Groningen en andere blinde vlekken eigenlijk, als we die nou juist bewust gaan stimuleren.
produceren. Dus daar laten we fabrieken naartoe verplaatsen. En daar gaan we andere economische ontwikkeling stimuleren, heel nadrukkelijk. Zoals de Eemshaven, zoals Emmen ook gebouwd is. Ja, en die Eemshaven was echt het idee dat het een grote internationale speler in de havenwereld zou worden. Het was heel erg gericht op het eerlijk delen van kansen. Het hele sociaal-democratische idee van ruimtelijk beleid. Iedereen moet eerlijke kansen hebben om wat te maken van zijn leven. Iedereen moet een goed inkomen, een goede woning, goede perspectieven, een mooie toekomst kunnen hebben. En dan haal je de toppen en de onderkanten er een beetje vanaf. Hè? En toen vanaf de jaren 80, eind jaren 80, begin jaren 90, is het beleid eigenlijk omgeslagen naar we gaan de kansrijke delen in het land versterken om zo de internationale concurrentie beter aan te kunnen gaan. Je zag de globalisering kwam heel erg op. Het is een beetje zoals Frankrijk het doet met alle ballen op Parijs. Ja, dat is natuurlijk heel extreem. Je ziet ook een aantal andere steden in Frankrijk die het ook wel goed doen. Maar daar heb je natuurlijk dat hele centralistische idee nog veel meer dan hier. Dus daar zijn die verschillen nog veel groter. In Amerika, Engeland natuurlijk ook. Maar je ziet hier ook dat er gewoon delen in het land zijn waar de hoogopgeleide, jonge, getalenteerde, ambitieuze mensen wegtrekken. Mm-hmm. En waar dus inderdaad oudere, kansarme, minder draagkrachtige mensen achterblijven. En je ziet niet alleen dat daar krimp ontstaat en waardoor voorzieningen verdwijnen, maar dus ook dat die dragende schouders verdwijnen en dat hele sociale structuren verbrokkelen. En dat daar is vanuit Den Haag echt weinig aandacht voor geweest om dat op te vangen, die problemen. En gelukkig zie je dat nu wel een beetje keren, hoor. Dat daar nu wel aandacht voor komt. Maar dat leidt tot hele pijnlijke en schrijnende situaties in dus een klein land met toch hele verre uithoeken. En waar ik dan wel benieuwd naar ben, maar dat is misschien ook voor iedereen hier aan tafel en natuurlijk ook via voor Floris, dan ja, A, is dat erg? Want we hebben gemerkt, wat je omschrijft, is dan dat in de jaren, of na de oorlog, de jaren na de oorlog, dat beleid heeft niet gewerkt. Maar het beleid wat daarna gevoerd is, zeg je, dat brokkelt eigenlijk alleen maar die situatie af. Ja. Nou, ik wil niet wat zeggen dat we dan doen? Ja, ik wil niet zeggen dat het beleid na de oorlog niet gewerkt heeft. Ik bedoel, dat heeft geleid tot een hele egalitaire, eerlijke samenleving met hele mooie kansen voor iedereen, maar heeft ook textielfabrieken in Emmen zijn dicht. Ja, maar dat kwam door die globalisering, dus waardoor de industriële werkgelegenheid naar lage lonenlanden vertrok. Dus er was een aantal grote internationale trends en ontwikkeling die vanaf jaren 60, 70, 80 heel nadrukkelijk een stempel drukte op de economieën en dus ook op ruimtelijk beleid en ook van alles en nog wat. Maar je ziet dat daarna kwam een kenniseconomie, toen kwam de trek naar de stad. Dat is heel nadrukkelijk gefaciliteerd, terecht ook, want die grote steden zijn op dit moment de motoren, belangrijke motoren van de economie. En daar is inderdaad, daar kan je heel technisch over agglomeratiekrachten en kennisspillovers en weet ik wat allemaal. Het is belangrijk dat die steden het goed doen. Dat heeft ook veel welvaart en economische groei opgeleverd. Maar die welvaart en de economische groei blijven te veel hangen op de plekken waar ze verdiend worden. Worden niet eerlijk genoeg eigenlijk verdeeld naar de rest van het land. En bovendien zie je dat er heel veel plekken in het land zijn waar allerlei potentie is en mogelijkheden voor economische ontwikkeling ook, die niet benut wordt door ons blind staren op die Randstad en ook die Brainport-regio. Ja. Zoals Zuid-Limburg, waar ook een hoofdstuk in mijn boek over gaat. Dat heeft economisch gezien heel veel potentie. Maar omdat de landsgrens daaromheen ligt, maakt het dat onmogelijk eigenlijk om regionale economische ontwikkeling optimaal te laten floreren. En daardoor blijft het eigenlijk heel erg achter of blijft het hangen. Stagneert die ontwikkeling. En vanuit Den Haag is er relatief, is er eigenlijk gewoon heel weinig aandacht bij het oplossen van dat probleem. En dat ik vergelijk het vaak ook met voetbal. Ik gebruik altijd voetbalmetaforen. Maar het zit hem ook in de juiste scouting op dit moment van goede economische groeigebieden. En hoe kan je de obstakels, hoe kan je die optimaal zich laten ontwikkelen om zo inderdaad de som groter te maken dan of het geheel groter dan de som der delen. En dat want Maastricht ligt bij Luik en bij Aken. Ja. En daardoor zou je dus veel meer eruit kunnen halen als je dat goed oppakt. Ja, maar door praktische obstakels met pensioenen en verzekeringen en diplomering en AOW en dat soort dingen, is het eigenlijk bijna niet mogelijk om te wonen en te werken in twee verschillende landen. Terwijl het idee met die Europese integratie was om dat heel erg juist te stimuleren. Ja. En nu zie je dat eigenlijk juist grensgebieden die misschien juist de voorlinies van de Europese integratie zouden moeten zijn, dat zijn eigenlijk juist de achtergebleven gebieden die het minste profiteren van die Europese integratie. Helder, dankjewel. Ik kom zo bij je terug, maar volgens mij een fascinerend en een verhelderend verhaal en weer een punt om over door te praten. Maar gelukkig hebben we een hele programmareeks opgezet waar we hier lang en uitgebreid over door kunnen praten. Tot slot heb ik aan tafel Liongo Juliana. Jij bent architect.
Hoe luister je eigenlijk naar het gesprek zoals het tot nog toe gebeurt? Nou, er komen hele interessante dingen naar voren. Als ik mag aanhaken op wat Floor net vertelde. Hè? Dat groepen die niet meekomen, dat is niet goed voor je democratie. Ja. Als mensen zich buitengesloten voelen, dat moet je niet hebben. Als je de basis is, ik geloof in die democratie, dan moet je zorgen dat niemand zich uitgesloten voelt. En dan krijg je weerstand. En dat moet je niet hebben. En als je realiseert dat het grootste deel van Nederland niet in de steden woont, maar in de gebieden daarbuiten, dan moet je daar zeker aandacht voor hebben. Dus misschien is het niet het beleid van vlak na de oorlog, en ook niet het beleid van jaren 80, 90. Maar misschien een mix daarvan. Hè? Dus dat het niet het een of het ander, maar misschien een beetje van beide. Maar het groepen die zich niet uitgesloten voelen, dat is funest voor de balans in je maatschappij. Want specifiek Amsterdam en Rotterdam zijn steden zonder meerderheid. Ja. Zogenaamde superdiverse steden. Ja. Komt dat dan wat terug in de planning? Zijn er mensen die zeg maar tekenen? Zijn die daarvan bewust? Mensen hier aan tafel misschien. Dat zou ik met z'n allen over moeten hebben. Maar komt dat voldoende terug? Als ik kijk om me heen, vind ik het heel erg tegenvallen. Dat is ook de aanleiding geweest dat ik een vraag stelde bij de ARCAM, bij het architectuurcentrum. Ja. En waardoor ik architect in residence werd op dat thema. We zien die cijfers, maar wat betekenen die cijfers dan eigenlijk? Hè? Ik bedoel, en om die cijfers te begrijpen, Nederlanders met een migratieachtergrond, maar waar kwamen die vandaan? Waarom kwamen ze hier naartoe? Dat soort zaken. Dat is heel belangrijk om dat te weten, om te begrijpen waarom die mensen handelen zoals ze handelen. Want ze zijn gewoon onderdeel van Nederland. En we hebben te veel ze in hokjes gestopt. Eigenlijk is het bizar om het op mezelf te betrekken, dat ik een Nederlander ben met een migratieachtergrond, terwijl al mijn voorouders Nederlands zijn. Ja. Mijn vader is in 1946 op Curaçao geboren en dat was een Nederlandse kolonie. Dus vond men het nodig om die categorie te maken. En de vraag is van hoe... Maar hoe ben je dan anders dan... Ik ben in Meppel geboren, ik ben opgegroeid in de buurt van Zwolle. Ja. Maar dan ben ik toch exact hetzelfde als jij. Ik ben geïmigreerd naar Amsterdam. Ja, ik denk dat we heel veel overeenkomsten hebben. En dat is ook heel belangrijk om daarnaar te kijken. En ondertussen wel de kleine verschillen te zien. Om daar de plank niet mis te slaan. En daar is waar ik voor pleit. Ik pleit zozeer om te weten wie je gebruiker is. En als jouw gebruiker in die steden met een superdiverse samenstelling... Als jij niet weet wie jouw gebruiker is, dan kan je de plank wel eens heel erg misslaan. En dan kan je niet de juiste omgeving, niet de juiste prettige stad creëren. Precies. Dat je wel zou willen. Kijk, als je wil dat het groen behouden wordt, dan moeten de mensen waarde hechten aan groen. En als omdat mensen waarde hechten aan groen, dan moeten ze daar in dat groen kunnen doen wat ze daar graag willen doen. Ja. En als we dat dan verbieden, welke waarde heeft dat groen dan voor hun? Als je het neemt naar onze grachtenpanden hier in Amsterdam. Mm-hmm. Wie gaan die onderhouden over 50 in 2050? Als je nagaat dat van de jongeren nu 2/3 een migratieachtergrond is. En hoe relateren zij zich aan die grachtenpanden? Dat zou je voor elkaar moeten gaan krijgen. Wil je hun enthousiast maken om die grachtenpanden te gaan onderhouden? En dat zijn de uitdagingen waar we voor staan. Dus de connectie maken tussen de bewoners onderling. Dus dat het echt een samenleving is. Ja. In de letterlijke zin van het woord. Ja. Wat de democratie ondersteunt. Iedereen voelt zich betrokken. Iedereen voelt zich gehoord. En dan ook betrokken bij de stad. Zodat je ook zorg draagt voor je omgeving. Ja, dat je bijdrage levert. Je moet je er onderdeel van voelen. Om er een bijdrage aan te willen geven. Maar dan een hele flauwe vraag. En waarschijnlijk gaan we ook geen antwoord op vandaag. Maar hoe doe je dat dan? Hoe zorg je er dan van dat de ontwerpers daar voldoende zicht op hebben? Nou, ik denk dat het... Kijk, ik heb zelf gestudeerd in het begin jaren 90. En je ziet vanaf die periode is die iconische gebouwen. Iedereen wil de volgende Remcola's, de volgende Winnie Maas zijn. Maar dat kunnen we niet allemaal worden. Die sociale vraagstukken... Die waren op de achtergrond. Met het oplossen van sociale vraagstukken haal jij de tijdschriften niet. Nee. En het doel van heel veel ontwerpers is om die tijdschriften te halen. Terwijl in het begin van het modernisme was het heel gewoon dat de toparchitecten van de wereld bij elkaar kwamen om na te denken over sociale vraagstukken.
En zoals... dat is in Ens, geloof ik, in de Noordoostpolder, waar een fantastisch dorp is gebouwd. Ja. En helemaal door stedenbouwkundige architecten. Misschien heeft het niet altijd het gewenste resultaat geleverd. Nee. We kennen ook de Bijlmermeer, wat daar een product van is. Maar het feit dat ze bij elkaar kwamen en om daarover na te denken... en daar pleit ik eigenlijk voor. Van hey, we moeten ook architecten hebben die verbindingen maken... Die invulling maken rondom al die iconen. Want als we alleen maar iconen maken, dan hebben we nog geen stad. Duidelijk. We zijn halfweg het programma en we gaan door naar het gesprek eigenlijk met z'n allen. Dus dat ik minder vragen stel, maar vooral dat men hier met elkaar in gesprek gaat. Maar niet voordat ik jullie voor het laatst heb gewezen op de chat via Zoom. Stel je vragen, laat het weten aan wie het is en dan stel ik de vragen via deze tablet. Desiree, jullie hebben het is een hoop werk voor jou ook te doen, voor je collega's. Ja. Je hebt een hele tijd geleden, heeft BPD een rapport gemaakt over woonmilieus. En daar ben ik wel benieuwd naar, want jullie hebben daar verschillende kijken op. Eigenlijk kwam uit dat rapport, als ik het goed samenvat, hoop ik, dat eigenlijk iedereen een soort gelijk woonmilieu heeft. In ieder geval dat de verschillen redelijk klein zijn. Klopt dat? Nou ja, wij doen heel veel onderzoek naar hoe willen mensen wonen. Hè? Ja. En jij refereert naar een onderzoek uit 2016. Ja, klopt. Hè? Naar hoe niet-Nederlandse of niet-Westerse allochtonen in Nederland willen wonen. Daar komen zeker wel wat verschillen uit met wat we gewend zijn. Bijvoorbeeld andere formaat keukens. Hè? Dus er komen echt wel op plattegrondniveau komen er echt wel andere woonwensen uit. Dus mensen uit met een verschillende culturele achtergrond hebben een behoefte aan een ander soort keuken. Andere ruimte, bijvoorbeeld een andere ruimteindeling of meer bergruimte of een entree die iets anders is. Dus dat soort dingen, dat kom je zeker wel tegen als je gaat doorvragen, gaat onderzoeken. Maar grosso modo zijn die mensen ook gewoon op zoek naar waar we... in heel Nederland naar op zoek zijn. Gewoon een goede woonplek waar je je thuis voelt, waar je leven kunt opbouwen en waar je gewoon ook op een betaalbare manier kunt wonen. He, dus dat zien we ook, dat de verschillen zitten in nuances, zitten ook in samenleven. He, dus we hebben, je vraagt naar een onderzoek, maar ondertussen bedenk ik me dat we ook onderzoek hebben gedaan naar hoe ver willen mensen in een mix, in een gemengde wijk wonen. Welke menging is wenselijk? En dat zit dan wel dat de uitersten niet bij elkaar willen wonen. Dat mensen die echt één treetje naar boven en één treetje naar beneden, als je het over sociaal-economische positie hebt, dat vinden mensen prettig. Dus dat je ook in de buurt hebt het stapje wat je nog kan maken, maar niet de extreme bij elkaar zetten. Dus dat zijn ook onderzoeken die we hebben gedaan. Dus ook een aantal jaar geleden alweer. Maar we kijken altijd op de plek naar de behoefte die er is op die plek. Het gros van de mensen wat ergens gaat wonen komt uit een straal van heel weinig, van een paar kilometer. Dus we hebben altijd ideeën dat we bouwen voor een hele wereldse bevolking. Maar ook het voorbeeld van de allochtonen die dan in grote getalen naar Nederland komen, die komen in eerste instantie naar de steden. En die blijven daar meestal... En niet heel lang. Dus het is niet gezegd dat je... De grote stad die is ook voor heel veel mensen die voor het eerst in Nederland komen een soort begin. Een begin van een wooncarrière. Daar wordt ook vrij snel, als er gezinnen gevormd worden, wordt de stad alweer verlaten of wordt gezocht naar een andere woonplek. Ja. We hebben ook een onderzoek eigenlijk gesponsord samen met een aantal andere partijen. City of Coming and Goings. Dat heeft Crimson uitgevoerd van hoe, als je in Nederland aankomt, hoe vind je dan je woonplek? En hoe ga je vanuit die woonplek verder? Dus we zien ook dat steden heel vaak een soort tijdelijke opvangfunctie hebben voor heel veel migranten. Maar de kern is, er moeten gewoon gebouwd worden, voldoende woningen voor iedereen. En hoe doe je dat? Het liefst wil je dat mensen lang op een plek blijven wonen, dat ze zich er zo thuis voelen, dat ze zich er gaan wortelen. Maar dat gebeurt niet met heel veel mensen die uit het buitenland naar Nederland komen, die vinden niet in één keer zo'n plek. Dus daar gaat even overheen, gaan een aantal verhuizingen overheen. Leonga, hoe zit jij in dit gesprek? Nou, ik ken dat onderzoek, ik heb het ook gelezen. En ik heb bij sommige punten waar al een conclusie getrokken wordt, heb ik nog een vervolgvraag. Hè? Bijvoorbeeld als we het even over de keukens hebben. Van waarom wil men bijvoorbeeld een gesloten keuken? Is dat omdat men niemand anders in de keuken wil? Of is dat omdat dat we ook gebalanceerde ventilatie hebben in onze woningen en geen fatsoenlijke afzuigkap hebben kunnen maken? Want dat kan niet in dat systeem. Dus en het gaat mij niet
Kijk, als je mensen interviewt, dan heb je ook de kans dat ze het gewenste antwoord geven. En daarom vind ik het veel interessanter dat ontwerpers observeren wat mensen doen. Ja. Wat ik bijvoorbeeld niet in het onderzoek terugvind, is bijvoorbeeld wat mensen doen als ze hun woning binnenkomen. Heel veel Nederlanders doen hun schoenen uit. Nou, probeer dat maar in dat halletje wat tot voor kort 1,30 meter moest zijn. En nu ook dat losgelaten is. En je dus halletjes hebt van misschien 1 meter, 1,20 meter. Daar kan je niet een schoenen uit doen. En dat soort dingen, daar gaat het mij om. Maar hoe kan je daar dan beter rekening mee houden? Hoe kan je dan in het ontwerp, want we hebben nogal een opgave, 1 miljoen woningen, meer. Ja. Hoe kan je dat dan op die schaal dat meenemen? Nou, ik denk door meer te observeren wat de woonrituelen zijn van de Nederlanders. Van alle Nederlanders. Wat doen Nederlanders in hun woning? Want bijvoorbeeld het schoenen uitdoen, dat kan je, laat zeggen, bij de allochtonen neerleggen. Maar op het platteland in Nederland gebeurt dat ook. Is dat heel gewoon? Ik vind dat je het woord allochtonen een heel ingewikkeld woord. Omdat het inderdaad op zoveel verschillende manieren steeds gebruikt wordt. Ja. Maar we bedoelen mensen met verschillende culturele achtergrond, al dan niet met de recente migratiegeschiedenis. Dus het kunnen ook mensen zijn die al langer hier wonen, maar wel een verscheidenheid aan een culturele achtergrond hebben. Is dat dan juiste? Ja, nou goed, weet je, ik heb ook in de VS gewoond. Kijk, die benaming, hè, ik bedoel, toen ik wegging uit Nederland in 2005 was ik nog allochtoon en ik kwam nu terug en nu ben ik Nederlander met een migratieachtergrond. Ik heb ook in Amerika meegemaakt, zat ik in Amerika in de periode dat de zwarte Amerikaan van black naar African American ging. Mm-hmm. Kijk, de benaming, die zijn niet belangrijk. Daar moeten we niet te veel tijd aan besteden. Mm. Het gaat erom dat we ons realiseren dat binnen de groep die wij tegenkomen als ontwerper, als ontwikkelaars, dat daar heel weinig mensen zijn die de achtergrond hebben waarvan heel veel mensen in de steden en ook heel veel mensen van Nederland. In Nederland praat je over bijna 25% van Nederland. En dat moeten we ons realiseren en er niet van uitgaan dat we het al weten. Maar als we er nou van uitgaan dat we het niet weten en dat het later blijkt dat we het toch wisten, is beter dan van tevoren zeggen, ik weet het. Want daarmee heb je de deur dicht gedaan om nieuwe informatie te krijgen. En misschien weet je al 90%, maar soms zit het in die laatste 10%. Ja, helder. Ik heb een aantal vragen. Of tenzij je erop wil reageren. Nou, mag ik er heel kort op reageren? Nou, het is volgens mij, ik bedoel, dit is natuurlijk een heel duidelijk vraagstuk, maar volgens mij zijn we sowieso de afgelopen, zeg 10, 15, 20, ik weet niet hoe lang, maar te veel eenzijdig, homogeen gaan bouwen. Ja. En niet alleen mensen met verschillende culturele achtergronden, maar ik denk dat heel veel mensen zich niet meer heel erg thuis voelen bij de type dingen die de afgelopen decennia gebouwd zijn, of jaren. En dat steeds meer van die allemaal hetzelfde mal elke keer weer op een andere plek. En ik weet dat Floris, die heeft op een gegeven moment tegen mij in een interview gezegd, het is inderdaad of een appartement op 17 hoog, of het is een eengezinswoning met een voor- en een achtertuin. En er zit inmiddels niks meer tussen. Dus ik denk dat er sowieso een beetje hokjes moeten en wat ruimer moeten gaan denken over wat verschillende vormen er zouden kunnen zijn. En ook zelf bouwen. Ja. Ik had daar en coöperaties en CPO en weet ik veel wat. Je moet volgens mij een beetje uit die gevangenis van die bestaande structuren. Ja. Volgens mij zijn we daar al volop uit, hoor. Aan het misschien als ik daar mag aansluiten. Het gaat heel snel over getallen, hè? 1 miljoen woningen. Maar als je kijkt waarom we 1 miljoen woningen nodig hebben, dat is ongeveer de helft buitenlandse groei, hè? De expats die naar Nederland komen. De andere helft is ongeveer omdat de Nederlandse bevolking groeit, maar omdat onze huishoudens verkleinen. Groeien naar 40% eenpersoonshuishoudens, in stedelijke gebieden soms 50%. Dus daar heb je hele andere type woningen voor nodig. En wij doen op dit moment ook met een aantal ontwerpbureaus een studie flexwonen. Van, kun je een goedkopere laag woningen aan onze steden toevoegen in de bestaande wijken, in de vorm van houtbouw en dergelijke, waarin je ook hele andere vormen van samenwonen kunt experimenteren, juist om die hele andere bouwtypologie aan de markt toe te voegen. Ja. En dat is eigenlijk veel interessanter. Dat ben ik helemaal met Leungo eens van, als je beter observeert, zie je meer. Nederland heeft een enorme vergrijzing die er nog aan gaat komen. We weten, oudere mensen verhuizen niet graag. Maar als je vraagt waarom niet, dan zeg je, ik zou wel willen verhuizen, het huis is eigenlijk te groot.
Maar ik wil in mijn eigen buurt blijven. Dan wil ik wel een woning die ik me kan veroorloven. Ja, die is er niet. Dus verhuis ik niet. Hè? Dus als je dan bedenkt, van als je die keten doordenkt, kunnen misschien heel veel grondgebonden eensgezinswoningen vrijspelen om mensen meer keuzes te bieden. Ja. Want met de vergrijzing komt een andere zorgvraag, komt een andere behoefte aan een andere vorm van samenwonen. En daarin schuilt de vernieuwing waarin er een enorme versnelling te vinden is. Duidelijk. We hebben een aantal vragen. Laten we er snel naar gaan, want we lopen ook uit de tijd in die zin. Voor Desiree, Tom vraagt, hebben gebiedsontwikkelaars voldoende mogelijkheden om te voldoen aan de grote woningvraag? En heb je ook extra sturing van het Rijk nodig? Een beetje op geantwoord, maar misschien. Ja. Nou ja, we hebben heeft een gebiedsontwikkelaar. Nou, we doen dat altijd in samenwerking. Dus dat doe je nooit alleen, hè, als gebiedsontwikkelaar. Dus je hebt wel coöperatieve gemeentes nodig. Je hebt ook woningzoekenden nodig. Hè? Ja. Dus het gaat niet vanzelf. Je hebt daar gewoon wel een aantal zaken bij nodig. Sturing van het Rijk helpt wel als we nu kijken dat we veel te weinig locaties ook... Maar je hebt in principe, als je het Rijk meeneemt, heb je voldoende... Of als je de locaties krijgt, heb je voldoende middelen. Ja. Maar vooral Floris, het is ook goed dat jullie elkaar spreken. Ja. Nou, voldoende middelen. We hebben natuurlijk ook mobiliteitsopgaven daarin te slechten. Ja. Hè? Dus je hebt gewoon verbindingen naar de stad of naar de omgeving nodig. Ja. Je hebt ook een energievraagstuk op te lossen tegelijkertijd. Je hebt ook water, je moet ook investeren in klimaat. Dus dat moet allemaal vanuit die opgave van woningen bouwen gerealiseerd worden. Dus doordat je woningen kan bouwen, ontstaat er ook verdienend vermogen om dat soort investeringen te doen. Ah ja, dus dan kan je met het geld wat je daar verdient, kan je dan klimaatadaptatie goed bijvoorbeeld. Ja, omdat je die woningen bouwt, ontstaan er ook mogelijkheden om dat soort zaken meteen beter te pakken. En dat is doorgaans lukt dat, maar als je hele grote infrastructurele ingrepen moet doen, dan gaat dat niet. Dus mijn volgende vraag is dan meteen bij Havenstad. Wat is het? 70.000, 40 tot 70.000 woningen wat dan in Amsterdam in één wijk gebouwd moet worden. Ja. En iedereen heeft, de bouw een metro daar naartoe. Ja. Maar dat kan je dus niet zomaar uit die opgave doen. Nee, en bovendien is dat nu een bestaand bedrijventerrein. Hè? Dus dat heeft nog andere complexiteiten. Dus daar hebben we wel 70 jaar voor nodig om die 70.000 woningen daar te bouwen. Heel, laten we naar de volgende vraag gaan. We gaan hier trouwens nog een keer over hebben. Waarschijnlijk uit mijn hoofd 7 december. Van Mark aan Floor. Je zei over de verschillen tussen kansrijke en kansarme regio's. Hoe ontstaan die? En hoe erg is het om die verschillen te hebben? Ja, die ontstaan. Ja, kijk, het is van alle tijden, hè, dat er verschillen zijn tussen kansarme en kansrijke plekken op de wereld en in een stad en in een land. Dus dat is op zich een gegeven. Het kan nooit zo zijn dat het precies allemaal overal hetzelfde is. Maar je ziet wel dat door dat hele die marktwerking en die privatisering en de liberalisering van alles en nog wat, dat er enorme clusters ontstaan zijn van inderdaad hoogopgeleide, goedverdienende, welvarende, zeer kansrijke mensen. Ja. Gemeenschappen, enclaves bijna soms. En dat er dus plekken zijn waar het juist inderdaad allemaal steeds minder wordt. En dat is deels omdat die trek naar de stad gewoon ontstaan is van juist die kansrijke mensen. Dus dat is deels gewoon iets wat mensen zelf zijn gaan doen. En tegelijkertijd is het ook heel erg gestimuleerd en gefaciliteerd. Deels terecht ook, hoor, door de overheid. Mm-hmm. En dat begint inmiddels, wat Leon net al zei. Op een gegeven moment, als je te veel wrijving en te veel onvrede en te veel mensen hebt die het gevoel hebben dat ze in de steek gelaten worden, of het nou de boeren zijn of de Black Lives Matter of de pro-Zwarte Piet. Nou, te veel groepen merk je op een gegeven moment, die voelen zich niet meer gehoord, die voelen zich niet gekend. Die hebben het gevoel dat er geen plek meer voor hun is in de toekomst en dat er geen rekening wordt gehouden met de problemen waar zij mee worstelen iedere dag. En dan krijg je wrijving en spanning. En in Amerika zie je natuurlijk in extreem is nu waar dat toe kan leiden. Maar dat is ook wat jij zegt, inderdaad, als je die samenleving niet als samenleving inzet, dan ontstaat en dat het is nu zo individualistisch geworden vanuit het idee ieder zijn eigen kansen, ieder zijn eigen kracht. En dat is op een gegeven moment, niet iedereen kan daarin mee. En dat is er is voor mij een ondergrens in ieder geval aan wat daarin acceptabel is. Ja. En is het dan vooral, is het dan samen te vatten onder het idee dat dat het dan toegankelijkheid is voor kennis, toegankelijkheid van voorzieningen, en dat het daarom erg is, maar niet zozeer dat per se in Emmen
die fabriek terug moet komen? Of andere fabriek hoeft niet terug. Nee, nou ja, werkgelegenheid is wel belangrijk. Hè. Juist voor mensen die niet in staat zijn om die stap naar de grote stad te maken, en dat zijn er natuurlijk best veel, is het heel belangrijk dat op een plek als Emmen of Delfzijl of Heerlen of wat dan ook, dat er wel degelijk iets te doen is om geld te verdienen. Dat je niet per definitie op een uitkering bent aangewezen met alles wat dat met zich meebrengt. En in Emmen, dat is het onderzoek van de Rekenkamer van Emmen, waar het bleek dat er inderdaad sommige families met 3 generaties zijn die werkloos zijn. Omdat er gewoon simpelweg en weinig werkgelegenheid is en weinig werkgelegenheid dat die er wel is, is dan niet voor dat opleidingsniveau toegankelijk. En dat leidt natuurlijk tot hele grote sociale problemen. Mensen moeten een toekomstperspectief hebben. Ik denk dat is belangrijk. Ik bedoel, dat je ziet van oké, het is nu even wat minder, maar ik kan vooruit. Er zijn mogelijkheden om vooruit te komen zonder dat ik moet gaan verhuizen. Maar dat ik in mijn eigen gemeenschap die mogelijkheden kunnen gaan ontstaan. En in die zin is het ook heel interessant wel om te zien, er is nu een beweging, ik ben even vergeten hoe ze heet, maar hoogopgeleide mensen die in de regio, die nu een soort van beweging aan het beginnen zijn, dat ze juist willen dat er werkgelegenheid naar die regio's weer toekomt, zodat zij die stap naar de stad niet, de grote stad, niet hoeven te maken, omdat ze juist willen blijven wonen op de plek waar ze geworteld zijn. We hadden het net al over hoe belangrijk het is om te wortelen. Dus dat er ook ergens een sentiment aan het ontstaan is van waarom moet je per se naar die grote steden toe om carrière te maken? Is er niet ook een andere mogelijkheid. En Floris, welke mogelijkheden heb je om dit hierin te helpen in dit proces? Nou, het ging al even over het verschil tussen sturing en regie vanuit de Rijksoverheid. Sturing is natuurlijk dat je als Rijk zegt van nou, we gaan het zo doen. Hè? Dat is wat zeg maar, het vroegere vorm of de Rijksplanologische dienst. Dus opleggen. Precies. En op dit moment is het natuurlijk een beleid waarbij veel meer taken naar de andere overheden, naar de provincies en de gemeentes, zijn gebracht. Dat wil niet zeggen dat het Rijk dan geen verantwoordelijkheid meer heeft. Maar dan komt de regie. En de regie is eigenlijk zorgen dat je het juiste overleg tussen al die partijen mogelijk maakt. En daar kan het Rijk een hele belangrijke stimulerende rol in spelen. En dat proberen ze nu inderdaad met de Nationale Omgevingsvisie, maar ook met de woondeals. Maar het is heel belangrijk inderdaad dat het maatwerk is. Hè. Desiree noemde het al, van dat regionale schaalniveau. Dat is het schaalniveau waarop je eigenlijk moet werken om de belangen goed in beeld te brengen. Want per regio is er een totaal andere vraag. Zeker als je onze woonomgeving koppelt aan de energietransitie. En het feit dat we de woning van het gas af gaan halen. Telkens maatwerk. En dat doe je in een vorm van samenwerking met die andere overheden. En daar schuilt natuurlijk enorme mooie middelen in. Want, en bedenk ook van, hè, dat boek van Floor echt prachtig, omdat daar zo precies in geobserveerd wordt wat gebeurt er eigenlijk. Hè? En dan zie je plotseling hoe groot de verschillen kunnen zijn als je daar niet met genoeg zorg op stuurt. Ja. De directeur van ASML betaalt ontzettend veel belasting aan onze staat. Bij de presentatie van zijn jaarcijfers stelde hij de vraag, waarom is er geen Rijksmuseum onder de rivieren? Hè? Van, hoezo doen wij niet mee op cultureel gebied? Hè? Waarom worden wij overgeslagen? En ik denk dat besef van waar wordt nou het geld verdiend, dat is ook buiten de Randstad. 2/3 van ons bruto nationaal product is buiten de Randstad dat het verdiend wordt. Dus de balans moet beter gevonden worden, denk ik. Desiree, wil erop reageren? Nou, hoor ik jou nou zeggen, Floris, meer sturing op de krimpgebieden van de Rijksoverheid en regie voor de rest? Dat is even een invulling die ik net hoorde toen ik jou hoorde praten. Maar klopt dat? Is dat wat je eigenlijk... Ik heb het in mijn mond gelegd. Nee, maar ik denk ook niet dat je als planner, of het nou als ontwikkelaar is of als rijk, je vermogen om mensen te sturen moet overschatten. Het zijn individuele keuzes. Ik vind het mooi nu met de coronacrisis dat we ineens zien dat er ook andere mechanismes aan het werk kunnen zijn. Ja. Als we dadelijk na de coronacrisis nog steeds een paar dagen per week vanaf huis gaan werken, kan dat een grote verschuiving voor Nederland betekenen. Kan het een grote verschuiving betekenen wat voor woningen we uiteindelijk wensen, wat het belang van een tuin is. Ziet nu al verschuivingen optreden waarvan het de vraag is, gaat dat dadelijk na die coronacrisis verder of niet? Hè? Maar het is een optelsom van heel veel individuele belangen en de regie is te zorgen dat je de juiste belangen het zwaarst laat wegen.
Dankjewel. Ja, we hebben nog een vraag van Wilco. En hij zegt aan jou, Floris, op welke wijze kunnen we dus bewoners betrekken? En eigenlijk meteen de tweede vraag die erachter komt, inderdaad waar je zelf aan refereert met de coronacrisis, dat we digitaal zijn gaan werken, heeft dat ook nog impact? Ja, zo met die laatste te beginnen. Hè, volgens de onderzoekingen nu weer van het ministerie zegt ongeveer 60% van de mensen dadelijk na de coronacrisis blijf ik een aantal dagen per week vanaf huis werken. Ja. Dat, als dat 10-15% is, ik geloof dat het meer is zelfs, heb je ook zoveel procent minder kantoren nodig. Maar kan het voor mensen ook aantrekkelijker zijn om wat verder van de stad te wonen als je daar een betere woning kunt vinden met enorme andere kwaliteiten. Hoe je mensen kunt betrekken, dat is tegelijkertijd lastig, maar ook absoluut niet onmogelijk. Het panorama lokaal, hè, die prijsvraag die ik al noemde, 7 concrete wijken. Gewoon bewonersvereniging mee aan tafel om te beslissen. Met de flexwonen precies hetzelfde. Zelfs in coronatijd zijn teams met de bewoners van die wijken aan de gang gegaan. En dan zie je dat als ze eenmaal doorhebben van wat de mogelijkheden zijn door een wijk te transformeren, dat er heel veel mogelijk is. En wat eigenlijk voor heel Nederland geldt, is dat we onze woonwijken allemaal hebben ingericht op de van natuurlijke dominantie van het autoverkeer. Ja. De wegen, de parkeerplekken. Door daar net andere keuzes in te maken, kunnen we en woningen toevoegen en onze wijken veel aantrekkelijker maken. En dat is eigenlijk de beweging die we nu zien ingezet worden. Interessant. Volgens mij hebben we nog een hoop te bespreken. En we zijn bijna aan het einde van het programma. Dus ik wil eigenlijk aan jullie allemaal nog een vraag stellen. We hebben het dus over biodiversiteit. We hebben het over klimaatadaptatie, ruimte voor de rivieren, woningbouwopgaven. We hebben het over mobiliteit, bereikbaarheid, over sociale samenhang, mensen aan elkaar koppelen. En we hebben het al een aantal keer aangestipt. Maar voor mij klinkt het toch steeds als Nederland te klein is. Ik wil je eigenlijk langs allemaal gaan met twee vragen. Zijn jullie het daarmee eens? Ik denk dat het antwoord van sommigen van jullie nee is. Maar dan meteen aan toegevoegd zijn jullie. Welke onderwerp moeten we absoluut niet vergeten in deze reeks? Floris, om met jou te beginnen. Heel kort, alsjeblieft. Nou, dus wat ik al zei. Als we het niet in samenhang zien, dan is Nederland absoluut te klein. Er zijn te veel claims van verschillende partijen op dezelfde ruimte. Als we het in samenhang zien, dan gaan we een enorme winst beleven doordat we intelligenter en mooiere woonomgevingen gaan maken waar ook de natuur een prachtige rol speelt. Dus meer ontwerpkracht en meer verantwoordelijkheidsgevoel. Heel mooi gesproken, dankjewel. Desiree, wat is jouw antwoord? Ik denk dat Nederland zeker niet te klein is. En dan gaat het inderdaad om het integreren van die verschillende belangen die we in ons land te tackelen hebben. Daar zijn we van oudsher heel goed in. Dus dat moeten we gewoon weer opnieuw uitvinden, die kunst. En als ik voor deze reeks nog wat mag toevoegen, dan zou ik ook zeker de landbouw niet vergeten. Want zeker. Die is, dus dat is even voor de stad wat meer uit beeld. Oh, maar die is gewoon hartstikke aan de gang nu om ook in een transitie terecht te komen. Helder. Liongo, heel kort van jou ook. Ja, kort. Te klein is natuurlijk relatief. Dan moet je zeggen waarvoor. Ik denk dat het ook een hele gevaarlijke uitspraak is als je kijkt naar migratie. Dat daar zeker meteen dingen aan worden gekoppeld die we niet zouden willen. Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat we niet klein denken. Ja. Daar zijn we soms wel te klein in. En dat we niet te navelstaardig zijn. Maar dat we durven te bevragen. En dat we durven het onbekende te gaan onderzoeken. En niet vastliggende stramine gebruiken die we al jaren hebben gebruikt. Prachtig. Tot slot, Floor. Nee, ja, we hebben het te doen met de ruimte die we hebben. Dus we zullen het moeten doen. En ik bedoel, het leven is misschien ook te kort, maar daar zul je het ook mee moeten doen. En je bankrekening is ook niet genoeg gevuld, maar daar moet je het ook mee doen. Dus we zijn hele slimme, intelligente, ambitieus volk. Dus dat kunnen we heus. Uiteindelijk hoop eensgezindheid, maar ook natuurlijk discussie op kleine, of nee, niet kleine, op gewoon de grote vragen die we aan moeten gaan. Wat ik al aangaf, we gaan hier lang over doorpraten op verschillende onderwerpen, verschillende programma's. Te beginnen al komende maandag op 15 minuten Nederland. Dan zijn we terug en dan gaan we doorpraten met onder andere Geert Kloppenburg over hoe ze dat in Parijs doen, waar hij is geweest. Maar ook een fantastische animaties. Laten we dan zien hoe je er op verschillende manieren naar kan kijken. Ook interessant komende vrijdag om 1 uur 's middags over biodiversiteit en infrastructuur. Samen met de provincie Noord-Holland.
Corona is verstorend. De coronacrisis is verstorend en levert een hoop lastigheid, problemen en moeilijke situaties op. Maar het levert gelukkig ook een enorme creativiteit en een nieuwe manier van werken op. En voor ons betekent dat we inmiddels een behoorlijke bibliotheek aan interessante programma's hebben. Die kan je terugkijken op dezwijger.nl. Er gaan natuurlijk een hoop programma's komen, maar er zijn ook een hele hoop programma's geweest. Die zijn allemaal gratis toegankelijk. Kijk daarna. Op dezwijger.nl/agenda kan je zien welke programma's er nog verder aankomen. De programmering van Pakhuis de Zwijger is altijd gratis toegankelijk. Mocht je dat nou willen steunen, dan kan dat via de QR-code die nu in beeld verschijnt. Ik wil al mijn sprekers, al mijn gasten voor vanavond van harte bedanken. Ik wil jullie bedanken voor de vele vragen die jullie gesteld hebben. En voor het kijken en tot volgende week. Tot dan. Dag. We'll be right back.